Vaak gebruiken we medicatie om pijn te verlichten. Maar we kunnen meer doen. Met virtual reality bijvoorbeeld. In het Haagse ziekenhuis in Den Haag gebruiken we virtual reality al een tijdje. En in Zoetermeer sinds kort ook. Pijnverpleegkundige Siobhan Hees wordt dagelijks gevraagd om patiënten te helpen met een ontspannende VR-sessie. Virtual reality is een virtual world waar je inkomt met een speciale bril hebben we hier in het ziekenhuis. En het haalt je even uit het hier en nu. Je vergeet even dat je in het ziekenhuis bent. En het brengt je in een hele rustgevend omgeving. Dus het kan in een berglandschap of natuurlandschap. En het brengt ontspanning en rust bij de patiënt. Een VR-bril heeft meerdere voordelen. Een VR-bril geeft afleiding van de pijnlijke prikkel, waardoor je pijn ook minder gaat ervaren. Het helpt je ook te ontspannen, waardoor je ook minder pijn kan ervaren. En het is ook iets heel plezierigs voor de patiënt. Je gaat in een hele mooie omgeving mee. En als patiënt is dat heel fijn om even uit de ziekenhuisomgeving te zijn. Misschien het mooiste voordeel is dat je eigenlijk nagenoeg geen bijwerking heeft van het gebruik van een VR-bril. Wij zien vaak met pijnstilling dat er kunnen soms echt wel nadelige bijwerkingen bij zitten. Maar bij een VR-bril heb je dat niet. Ik gebruik de VR-bril bij pijnpatiënten die bij mij bekend zijn in het acute pijnteam hier in Zoetermeer. En wij bieden ook de VR-bril aan bij patiënten die angstig of gespannen zijn voor een operatie. Op dat moment voor de operatie dan kunnen ze de VR-bril opdoen, zodat ze wat meer ontspannen zijn en minder angst ervaren. En iedereen is tot nu toe heel erg positief. En we gaan het zeker meer gebruiken hier in Zoetermeer en ook in Den Haag.